ben Emiel Wijs. Ik ben nu 16 jaar. Ik zit op school in Gulp en ik woon in Margraten. Mijn vader is kunstenaar, mijn opa is kunstenaar en ik heb best wel zo'n kunstfamilie of zo. Ik ben eigenlijk mee opgegroeid, dus vandaar ook mijn passie is schilderen en kunst maken. Ja, jullie staan hier op deze plek omdat dit mijn atelier is. Dit is dus eigenlijk waar ik elke dag zit en waar ik me helemaal kan uitleven en kan storten op de kunst en de muziek en alles eigenlijk. Gewoon, dit is de plek waar ik me kan inspireren. Op de computer zoek kunstenaars op, ik heb hier overal boeken en alles. Dus hier voel ik me het prettigst. Ik heb 3 keer meegedaan aan kunstbende. En 2 keer was ik derde geworden met kunstbende, dus met mijn schilderijen. En de laatste keer was ik dus meteen ook eerste van Nederland, dus eerste van Limburg, eerste van Nederland. $1 was all she had. When I sit down to play. Kunstbende heeft voor mij betekend dat eigenlijk alles wat ik nu maak, is eigenlijk in principe heb ik dat aan kunstbende te danken. Want als kunstbende niet was geweest, dan had ik niet op Breakfest kunnen staan en live kunnen schilderen, had ik niet zo'n grote schilderij gemaakt wat ik nu maak ofzo. Dus ik ben nu heel erg bezig met grote houtschilderijen en grote grove dingen en zo. En die grootsheid, die heb ik ontwikkeld door kunstbende, want daarvoor was het eigenlijk gewoon een kleine hobby. Dus een beetje fluttekeningetjes maken ofzo. En door kunstbende heb ik me ingezien dat je toch een soort talent hebt ofzo. En dat je daar toch iets mee moet doen, omdat het gewoon geweldig is als je passie schilder is en je hebt er gewoon ook talent voor. Dit zijn een paar ontwerpen van bepaalde dingen waar ik voor gevraagd ben. Vooral voor t-shirts eigenlijk. Die 2 heb ik heeft een man mij gevraagd of ik voor een t-shirt wil ontwerpen. En dit is voor een soort cabaretgroep uit Maastricht ofzo. En die vroegen mij of ik het ontwerp van het logo wilde maken. De mensen die twijfelen om kunstbende mee te doen, vind ik best domme mensen. Want je hebt sowieso niks te verliezen. En het is gewoon heel leuk, je leert mensen kennen, het is gewoon een hele leuke ervaring. Ik zie niet wat er slecht in is. Ook al kun je helemaal niet tekenen ofzo, als je er maar van houdt, dan is het gewoon al een optie voor je dat je daar meedoet. Dat moet gewoon, iedereen moet eraan meedoen.